klaar voor de start. Op reis naar Brazilië. En ik zal jullie niet hier nu het rondje laten rennen. Ik denk ook, de lieve jeugd komt net iets sneller door jullie banken heen. Maar ontzettend mooi dat jullie klaarstaan voor de start om in Brazilië heel mooi werk te gaan doen. Met name ook voor de kinderen. Het startpistool leg ik heel even neer. Ik zal hem heel houden. Ik wil jullie heel graag een zegen meegeven voor onderweg. Een zegen op jullie pad. Dat de Heer jullie voeten zegent als je op weg gaat naar je taak. Dat de Heer jullie handen zegent in alle dingen die je aanpakt. Dat de Heer jullie ogen zegent om met liefde te zien naar een ieder die je ontmoet. Dat de Heer jullie oren zegent om te kunnen luisteren naar al die verhalen. Dat de Heer jullie mond zegent om woorden van liefde, hoop, troost en geloof te spreken. Dat de Heer jullie tot een zegen maakt in de woestijn van armoede en verdriet. Dat zijn geest, een bron van leven, jullie zelf verfrissen mag en uit jullie mag stromen als verfrissing voor anderen om jullie heen. Amen. Jullie gaan naar Rio en naar Pequinha. Ja, ik versla elke keer in die naam. Eerst in de grote stad een week bouwen en daarna wat verder het platteland op aan eigenlijk het oorspronkelijke project te bouwen. Wij willen jullie als gemeente een zegen toezingen en hij komt via de beamer, maar u kent hem, dus zing van harte mee en laten we dat staande doen. Zegen mij op de weg die ik moet gaan. Zegen mij op de plek waar ik zal staan. Zegen mij in alles wat u van mij verlangt. O God, zegen mij alle dagen lang. Vader, maak mij tot een zegen. Ga mij niet voorbij. Regen op mij met uw geest, Heer. Jezus, kom tot mij als de bron. Dan een zegen is er niet. Maar laat dit dan het startschot zijn om jullie plekjes weer op te zoeken. Ja. Daar is die. Heere God, we bidden u om een zegen op de nieuwbouw in Zuid-Afrika. We bidden, geef werkers, zegen hun handen en zegen het huis, dat de kinderen een veilig thuis mogen vinden. Wij bidden voor de Braziliëgangers. Ga met hen, zegen hen en breng hen veilig weer om. Dat het werk van hun handen, hun hoofd en hun hart tot zegen mag zijn voor de kwetsbare kinderen van Brazilië. En Heer, als we bidden voor de kinderen en de jeugd daar, bidden we ook voor onze eigen kinderen en jongeren. Geef dat de zomer goed mag zijn. Dat vakantie rust en vreugde brengt en kansen om meer over u te ontdekken. Ga met hen, zegen hen en geef dat ze hun talenten ontwikkelen.